Het apparaat waard van de morgen aanbeen. Het is betellen met hulp van de Van Tijens Fundatie. Het liep het dan wel net op een fluit. Het klinkt goed. Door middel van mijn hoofd te bewegen en in en uit te ademen, kan ik het hele apparaat bedienen. De Magic Flute. En daarmee kun je in principe dus alles doen wat je wil. De instellingen en geluid produceren, muziek maken. Het kan allemaal op die manier. Ik vind het heel leuk en het is ook heel goed voor mijn longen. Een goede training om mijn longfunctie goed te houden. Is muziek nou je passie aan het worden? Ja, langzaamaan wel. Ik vind het wel heel leuk om zelf muziek te kunnen maken. Stichting Musicotheek had het instrument van Marielle regelen. De stichting wil graag mensen weer aan een instrument helpen. Wij willen heel graag mensen met een behandeling helpen om muziek te maken, weer. Sommige mensen gaan voor hun behandeling altijd muziek maken. En dat kan dan net meer. Nou, dan kunnen wij zorgen dat die instrumenten aanpast worden en dat ze opnieuw muziek maken kunnen.